Het is een verrassing voor de meesten die dan een heel belutsen binnen bij het onderzoek naar het taststel in de Oude Veen. Aan de hand van Groenradar, het bedrijf Leemans die het in feite in de ondergrond zichtbaar maken wat er ligt. En dan heeft het door de huduitslagen van metaal. Die maten, die klop je mooi de maten van de Lancaster. En dan de huduitslagen, dat bij zo'n locatie, dat zijn de panzerplaten en de motoren. Hier maar te lezen. De gemeente wil het wrak bergen, maar als dreig omdat het 24 meters jip in de veengroen ligt. De komende weken wordt er een daamwand om het wrak hinnenpleetst om er goed bijkomen te kennen. Dan wordt het in feite een soort van archeologisch onderzoek. Droogpompen, mooi scheppen en met truffeltjes en kwasten erin. En zien wat we daaronder hebben. Maar voor het safir is, maar het eerst nog munitie onskierlijk maken worden. En in alle gedachten wordt het stoffelijk omschot ontroffen van de Canadese boordschutter James Cooper, die nog in het wrak ligt. De kans is reëel. Het wordt neemt en de ziektocht die gaat dus ik om hem. Ja, er waart de Vickers Wellington al droeglijn in de IJsselmar. De binnenliep was goed te verschil tussen beide wrakken. Nou, de Vickers Wellington, dat wie in feite wie dat een hoop verwrongen stiel. En die wie er staande wie die in het IJsselmar klapt. Dus dat wie eigenlijk wie dat al implodeert. Hier zei de Defensie nou van, het lijkt er wel op dat dit toestel een hele zachte landing maken heeft. Dus eigenlijk vliegend zijn momentum verlenen is en dat het vlak in de wettergang vallen is. Het 24 wrak komt mogelijk in het beziekencentrum van het Frieske Geer in Jennewoud. De gemeente Ljouwert en de natuurorganisaties binnen Peteer horen een goed plak voor het wrak van de Avro Lancaster. De regel is dat het van het land van herkomst is, dus het is nog steeds van de Engelse staat. En gegadigden, dus in de historische wereld, musea, oudheidkamers, die kennen onjaan bij de gemeente Ljouwert als ze belangstelling hebben voor onderdelen uit dat wrak.